jullie, hè? Nee, een aflevering aan het doen. Oh, wacht even. Ja, nee, ja. Okay. Oh, dan hebben we meer schappen nodig. Twee komen er als het goed is. Zo is je goed. Ik ben blij dat je het hebt. Ik ja, helemaal mooi. Dan wel, en dan blijf je staan. Dat is echt overnodig. Dat is echt overnodig. Nee, nou ja, ik heb niet. Aanleiding, die komt vanuit het college, hè? Nou ja, ja, de zegt is correct, want hij komt via het college bij jullie, maar hij komt eigenlijk vanuit de raadsleden die in het afscheidswerkgroepje zaten. Ja. Dus, ja. En, en de wens is om een mooie boom te planten. Als afscheid, hè? De precies. Afscheidsboom. Precies. En daarin hebben we de beuk gekozen, de beuk erin. Ja, politieke boom. De beuk erin. De beuk erin. Dus de gewone beuk, de Fagus sylvatica. En het is een boom die echt voor de toekomst hier kan gaan groeien. Want hij heeft de ruimte en het is een boom die echt een kolos kan worden. En we hopen dat hij dat wordt. Ja. Mooi zo. Een toekomstboom. Hij heeft gelukkig ook al een beetje volume. Ja, ja. Dus dat is ook wel mooi. Het is geen miserig boom. Het is een miserig sprietje hier. Kijk, kijk. Nee, het is... Ja. Nou, zullen we gaan scheppen? Zullen we lopen naar de schep, naar de schep toe? Hebben we nog mee? Ja, dat doen we dan toch. We moeten zo klaar staan. Doen we dat gewoon. Ja. Ja. Heb ik zo'n goede druk? Oké, dan. Kom. Voorbijganger duidelijk te maken wat hier is komen staan, is er ook een plaket gemaakt. Die plaket die kan zo onthuld worden. En zoals je nou ziet is het hieronder nog helemaal zwart. Het gras is eraf gehaald. Maar we gaan, als het weer toelaat, dan gaan we dit nog netjes aanplanten. Hier komen vaste planten in, zoals hier aan de overzijde ook staat. Hetzelfde assortiment. Dus dat wordt een fleurig geheel. Ook in het kader van de biodiversiteit is dat natuurlijk hartstikke mooi. En hier voor het stationsgebouw geeft het straks een heel mooi totaal plaatje. Dit is de plaket. Die kan doen, hè? Die kan doen, hè? Ja. Kijk. Yeah. Mooi zo. Hartstikke. Nu hier toch nog even staan. Dankjewel zeg ik tegen onze buitendienst. Want het moest allemaal natuurlijk op het allerlaatst nog geregeld worden en het is gelukt, hartstikke leuk. Een mooi symbool denk ik om van een week van afscheid, dat was maandag met de raad en met het college, in dezelfde week waarin ook weer een nieuw college wordt gepresenteerd. Maar het einde van de gemeente Kuik als zelfstandige gemeente wordt hier toch denk ik mooi mee gemarkeerd met een boom die kan
ja, bloeien doet een beuk niet echt, maar groeien des te meer. En uit kan groeien en kan laten zien de kracht ook waar Kuik al die jaren, die 211 jaar dat we hebben bestaan, voor heeft gestaan. Ik dank de raadsleden, Marielle van Zuilen, Esmee van der Ham, voor het onthullen en mee de kuil dichtscheppen. En natuurlijk wethouder Sodesso. En vooral de buitendienst die dit in zo'n korte tijd mogelijk maakt. Dank u wel. Dank u wel.